Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe vlog. Ik zit nu op de rug van mijn trouwe IJslander, Timmalim. En ze stapt heel erg lekker vrolijk verder, omdat ze niet hard hoeft te werken. Maar we gaan toch maar doorrijden, want er komt slecht weer aan. Dus de rest van mijn vlog, die zal ik denk ik vanaf thuis gaan doen. Het gaat namelijk over lime. En we willen geen van alle lime. Dus je hoort nog alles over teken en over lime en dat soort dingen. Alle echte informatie kunnen jullie vinden in de blog die ik hieronder plaats. En niet zozeer in mijn vlog. Dit is echt meer een persoonlijk verhaal. Omdat ik eigenlijk mensen wil beschermen tegen het krijgen van een teken. Nou, waarom ik echt wil vertellen over de ziekte van Lyme, is omdat ik zelf ook Lyme heb. En ik gun het echt niemand. Ik ben jarenlang zo ziek geweest vanwege de Lyme. En dat is zo erg. Ik ben altijd op bed geweest, want ik kon gewoon niet meer bewegen. Spierpijn, eczeem overal. Nou, blauwe plekken over heel mijn benen en mijn lichaam. Psychische problemen, heel veel moeite met opstaan, pijn in mijn gewrichten. Nou, noem het allemaal maar op en het kwam er wel bij kijken. En daarom gun ik het gewoon niemand. En ik wil echt iedereen echt zeggen van, bescherm jezelf, bescherm je dieren, bescherm je kinderen tegen de teek. Ja, want het is een slopende ziekte, dus ben je gebeten door een teek, ga gelijk naar de dokter. Wacht niet af. Want ook ik had geen rode kringen. Ik had gewoon een teek. En die heb ik weggehaald. En ik denk, het kon wel goed. Het waren er meerdere. Geen rode kringen gehad en toch ziek. Dus onthoud dat het niet per se nodig is om die rode kringen te zien. Ben je gebeten? Laat je even controleren. En zorg voor antibiotica op tijd. Want dat kan je een hoop ellende besparen. Goed, er zijn verschillende manieren om een teken beter te kunnen voorkomen. En dat is dus voor te zorgen dat je gewoon bepaalde sokken draagt. Hè, die weer afweer bieden tegen teken. Maar we hebben ook de takeaway spray. En de takeaway spray is voor dieren, behalve katten. Maar ook voor mensen geschikt. En ja, het is ook weer 100% natuurlijk. Zoals jullie gewend zijn van Equiprotecta. En het is heel erg fijn in gebruik. Ik werk zelf ook nog onder andere op een vakantiepark in de duinen. En ik zorg echt dat ik altijd ingespreid ben voordat ik aan het werk ga. Omdat ik geen zin heb om weer een tekenbeet extra erbij te krijgen. Er zit nu ook een actie op de Equiprotecta takeaway spray. Want er is binnenkort een lime run. En dat is op 14 april. En die lime, lopen voor lime heet dat. Ik ga even een logootje straks ook toevoegen. Lopen voor lime. En dan gaan mensen geld ophalen voor lime patiënten. En dat is echt zeer welkom. Want er is namelijk naar echt heel veel geld voor nodig. Want de onderzoeken naar lime zijn vaak waardeloos. Vaak is het gewoon niet te vinden in het bloed van mensen. En er zijn er vaak veel onderzoeken voor nodig. En heel vaak beland je dus pas in het buitenland. Kijk, het is natuurlijk allemaal geen garantie. Maar probeer het in ieder geval voor jezelf zo klein mogelijk te maken. Dus nogmaals, dit kan je gewoon op je paard sprayen. Dat staat ook hier, hè. Het gehele paard, maar met name de benen, oksels en de huidplooien goed sprayen. En dat regelmatig herhalen. Nou, je zou het dus kunnen combineren met de paardendeodorant van Equiprotecta. En het is bijvoorbeeld ook voor honden en geiten geschikt. Dus niet alleen voor je paarden, ook voor je honden, geiten. Je moet altijd even goed schudden, staat erbij. Nou, het is weer uiteraard zoals jullie gewend zijn. Natuurlijk, zoals ik al zei. En even je handen wassen daarna. Gebruik het niet op katten, had ik al gezegd. Niet met andere middelen mengen. Nou ja, goed. In ieder geval, mocht je dus je mensen om je heen willen beschermen, is dit echt een hele goede optie. Het ruikt ook vriendelijk, dus het is niet vervelend. Hè? Dus als je het gewoon op jezelf spreidt, ik zal even proberen. Ah ja, daar is die. Hè, dit ruikt verder niet heel slecht. Ik ga dadelijk ook absoluut even mijn handen wassen. Maar dit ruikt gewoon verder hartstikke goed. Dus ik heb absoluut geen last ervan. Ja? Bij atorca.nl kan je deze bestellen. En 1 euro daarvan gaat dus naar het goede doel voor de Lyme patiënten.
Ja, dus stel je voor, je gaat lekker op buitenrit en het is natuurlijk weer mooi weer. Hè? Ik zit nu op Dimmelim, we zijn lekker een rondje aan het tulten. Ja, stel je voor, je gaat naar het strand, het bos of sowieso in het gras. Zorg ervoor dat je dus jezelf beschermt tegen teken. En niet alleen jezelf, natuurlijk ook je paard en iedereen om je heen. Het is natuurlijk heel erg belangrijk dat je niet gestoken wordt, nou ja, gebeten wordt door een teek. Omdat ja, de ziekte van Lyme ligt gewoon op de boer. Nou, wij gaan nog even een lekker stukje tulten, hè, Dim? Let's have some fun! Om nu te gaan filmen of zo, weet je wel. Hey jongens, zijn jullie wel tegen teken beschermd?